Wat mij benam gewoon heel goed pleegt is de bloedarmoede. Ze zei pakken, nou, goed eten, dan moet ze dit hebben. Nou, wat een heel bedrag net. Ik ben heel naar verbijsteren. Vet mooi bedrag. Goeiemorgen. En na je day een nieuwe vlog. Allereerst wil ik even met hem delen dat ik van de morgen bij de internist geweest ben. En nou ja, eigenlijk op zich wel heel goed nice. Er is niet super ernstig zo'n aan. Wat mij benam gewoon heel goed pleegt is de bloedarmoede. Die heeft voor een vrouw van mijn leeftijd nou, een 8 wezen. Boven de zon is goed, maar een 8 is normaal. En nou, die zit correct in de 6 aan. En nou ja, onder de 4,4 is absoluut net goed. Maar dit is eigenlijk echt al net super. Dus nou, daardoor kan ik me dus heel wurg vielen. Het mooie daarom is, ze heeft verder bloedonderzoek en het is echt bloedarmoede terug ijzer te kwaad. Dus die ijzertabletten slik ik al een aantal weekjes en daar moest eigenlijk wel mij, nou ja, 8 tot 12 weken verschil mij merken. Dat is echt weer energie krijgt, dat het weer op peil is. Ja, ik hoop je me eigenlijk echt wel dat mijn energie weer gewoon normaal is over, nou, pak een beetje, sowieso 6 weekjes hoop ik wel. Ja, 4 of 5 natuurlijk. Daarna is er nog verder onderzoek dienen, omdat ik een leeg suikergehalte hier, maar er is geen sprake van suikerziekte. Dus dat is super positief. Alle orenbloedwaarden winnen goed, lever- en nierfunctie winnen goed, want hebben we er nog aan twijfelen. Ja, er wie nog wel in een urinetest zien dat er, wat zei ik alweer, dat er ontstekingswaarden in zitten. Dus ik moest nog eens een keer urine inleveren en dan gaan ze dat op de kweek zetten om te zien wat dat is. En ik moest nog eens een keer een bloedonderzoek doen vanwege mijn misselijkheid. En nou, dat gewoon heel zo'n misselijk gevoel en gauw spuienmaat. Woens nog een keer zien dat ik misschien ergens een allergie of mooi woord, hè? Een allergie of intolerantie ergens van hier. Ik ben lang blij dat er geen rare bloedwaarden uitkwamen binnen de tweede loop. En nou, dat alles van binnen in principe goed werkt, maar dat die bloedarmoede me dus nou gewoon heel goed kleert. Nou, dan hoop ik er gewoon een paar weken helemaal volledig te wezen. Ik moet zeggen, klapje. Maar juster hier een hele goede dag. Ik voel me nou ook wel aardig, een beetje misselijk. Ga ik juster eigenlijk net echt horen, voor het eerst juster. Dus op zich is dat wel positief. Dus ik hoop dat dat wat in een stijgende lijn sageert. Als het wat vaker goede dagen hast en zo nou en dan is hem in een dag in plak van krijgt er zo. Dus nou ja, dat daarover. Oer tot de waarde van de dag. Zaken en Bente haar lessen nagelslakt voor Oekraïne. Ze gingen daar een heel soort al mij ophellen en toen had ze op hun squallen vregen had ze dat die weken daarop ik bij hun aan wonen. Dat was zo'n groot succes dat het een paar dagen dien is. Als het goed is, krijgt zaken Joert de pot, maar Jeelt weer waarom. Dus dan wil ik eigenlijk Joert wel even langs een bank. Of ik geloof dat Jeelt zwarte kistje bij een of andere bouwmarkt ergens. Dus dat we dat Jeeltstraat gaan even checken van hoe vol het ze ophellen gaan. Dus daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Verder hier ze verskwallen takomweken ook een kleedjesmarkt organiseren om nog Jeelt op te hellen. Dus ik ga wat spul opzachten, wat boekjes. En die zit er strak in. Lekker shit. Jazeker. Gaat ze flat. Wat boekjes. En nog wat auto's het zaken uitzocht. Daar zal ik even priesjes op plakken. En dan kan zaken dat nog een verkeerpje voor het goede doel. Dus dat zal ik er nou even voor hem opplakken. Zaken is net zo geduldig om dat al jezelf te doen. Dus ik denk dat doe ik wel even voor hem. Nou ja, ik denk dat er gewoon mooie lietse priesjes erop. En dan alles is mooi mijn naam. Ik ga een heel lijstje met te dwaan van mezelf maken. Net ook mezelf te bot pushen. Maar dan is het even uit mijn holle waai. En dan kan ik gewoon rest gewoon ding af. Vind ik even... wat blomkesplantje wil ik. Ik ga hier bij de vader al dienen, maar gewoon stukje voor stukje, net te volle. Nou, ik wil graag de box even wat openrommen, een dikke bende met watergoed.
Even een blomke voor op tafel helje. Jildstwatten voor de Giro 444, nou, daar hebben we het al gehoord. Het hok van Jiske wil ik graag naar het tuinhuisje gaan, zodat het mooie waar komt er weer aan. En ik vind het net heel fris om die hoen altijd in de wiekeuken te hebben. Als je winters dan maar binnen natuurlijk 's nachts, maar in het tuinhuisje is van het meid en van het simmer prima. En dan maar heus jongens, bij ons nog wel even in de hoes, want dat was zo altijd even op zijn kleedje jongens. Dat mij, maar het is sowieso echt een boetenhoen. Het is altijd lekker boeten om boordje, dus dat wil ik een beetje zo horen. Ja, verder moet ik nog koffers pakken, want wij gaan tak om weekend met Jelke zijn kant naar Texel. Dus dat is wel heel leuk. Saak had 2 grote neefjes, werd mooi, mijn oude hoerenkin. En Ildo had nog, nog een jonge neefje. En Ildo had nog een heel lief nichtje die het ongeveer ouders haar is. Dus ik ga er gewoon super zin in. Lekker, maar de familie is een hoesje gewoon een beetje op het strand. Lekker genieten met z'n allen. Dus daar ga ik wel nog 10. Maar dan moet toch even koffers pakt worden. Ik zal eerst even aan het priesjes plakken. Ik ga Ildo ook, dus die kan zelf van bed. En dan priesjes plakken en dan aan het zaken verskwallen helje. Ik neem je Joet weer mij. Viert je net te abonneren en te liken. Zoek hartstikke leuk vinden. Kost het niet. Daar ben ik heel blij mee. Dus even naar YouTube. Even op abonneren drukken. Helemaal goed. Nou, alle boekjes en priesjes. Een paar oudjes. Maar Ildo wordt wekken, dus die zal ik er afhellen. Maar ik zie het jong wel even aan bij een bed lezen. En dan zal ik zaken uit squallen hellen. Nou, zaken, als mijn prutte centen nog ophel met band op squallen. Dit is nog van Beppel, ja? Nee, dit is van waar we alle van Biets kocht. Waar we zelf met nagellakken in het theatertuin ophellen hadden. Dus dat maakt er nog bij. Zou het nog wel passen? Oh, dat werd last. Maar we dat aan maar eens stwatten. Met mijn eigen er al hier in Kim. Nou, dit aan oproemje. Hier is nog squalwerk mij. Rekken je. En dit is Giro 555. Dat jet even. Ik ga nog een leuk iets. Jelke zit in het bestuur van Keertsen. En nou word ik benaderd van doe best wel creatief. Oh. Maar kist ook een opdrachtje van de Bermeidje van in het Keertsbladje. Nou, ik zei, ja wist, dat kan. Dus ik zie wat brainstorm van wat ik nou doen. En toen bedacht ik me in dat ik een heel leuk boekje had. Van de aanvoek van Sipke op het Keertsveld. En ik denk van, als ik daar nou even wat mee doe, dus daar ga ik alle hier Frieske keertswinnen uithellen en daar ga ik een wutzieker van maken. Toen zei ik van, dan wil ik namens mezelf, namens de Chitsvlag, wil ik wel dat de winnaar van de wutzieker, die krijgt zo'n mooi boekje van Sipke op het Keertsveld cadeau. Nou, dat vonden ze wel hartstikke leuk, dus... en wist zo'n wutzieker dus ik zou maken. Dus ik maak nog even de laatste puntjes op i. Dan zie ik hem uitprinten en dan let ik hem wel aan. Wel even zien. Knip hem dan de letters uit en dan verstoppen met al je letters? Nee, het is... Haast ook wel eens met Heidi. Dat is er al hier... is een groot fjouwke, maar al je vakjes en oorlog 10 lettertjes in. En dan was bijvoorbeeld het woord... Keertsen. Maar erop zit je en dan kiest die trosstrepen zo. Al je winnen. En dan was met hier bal. Dus was de bal. En wat hier nog meer? Fjeld. Nou, was het woordje fjeld. En dan kiest zo. Kiest toch maar wel even proberen. Even testen. En ik wil grappig. Mijn mem kwam je krijgt. Die zei van, nou, ik ben bij Pakenheim West. En die hier dus om Pakenheim vertelde dat ik net topfit wie. En wat wil leven? Dat is een boekje, hè? Suske. Ja. En ze zei Paken, nou, goed eten, dan moet ze dit hebben. Dus Paken die had wat dus met mij om. En dan maakte ze wat is dit? Een energieontbijt. Vol korengranen met tarwe, haver, rijst, gerst, rogge, mais en gierst. Dus, Paken werd het vast goed, dus ik zit het mooi aan de voet beziet. Met het oshaar. Het een beetje op mussel. Dat is een beetje zo. Het hult niet wat u ziet. Oh, oepsie. Oh, nou, aandoekje op tafel is het wat. Dus, lekker. Ik heb mooi papier in Paken, dankjewel. Een beetje. Nee. Zo. Wat is er? Deze boek toch wel. Hartstikke leven, helemaal niks. Wat was het haar? Die? Of die?
Wil je nou alles horen? Wee. Dat is altijd zo, hè? Als je het dan weer even te vast kan helpen, dan vinden de dingen weer heel mooi. Maar dat helemaal niks. Oh jongens, en ik hier zo'n schattig broekje van Ilda besteld. Ik hoop dat het past. Maar shit dan. Is het net cute? Oh. Dus die mag aan nog even passen. Oh. Pas wel mooi bij mij, dat PS dak, hé. PS dak en PS riemke. Heel gek PS dak. En je de pisjes net heel goed, met je hebt nog PS. Oeh, PS veldjes. Nou, we doen even een glaasje drinken. En dan brengen we aan het Jildvoort. Ik ben heel nieuwsgierig. Hoeveel denkst u dat? Wat ben je? Meer dan 150. Ik denk het wel. Ik hoop meer dan 200. Wat hoopst u? Hoop ik echt. We zullen het zien. En dan straten we naar Giro. Ga ik 5. 5. Dat is nog niet in de pot. Het past niet in de pot. Dus die pot zit vol met liedjild. De laatste liedjild jering. En nog een stapel met briefjes. Trek. Mooi. Doen we dit hierin. Dus met een dekseltje hier verpakken. Potverdikke. Oeh, nieuwsgierig. We gaan op naar de Stwadmarkt. En ik wil de winkel zeggen. Ja, van mij is bij de bouwmarkt. En dan was het bij de bank, maar van mij kent bij de bank niet meer. Dus we zullen even zien waar we het Stwad kennen. Komt altijd klaar. We zijn niet dak. We zullen even zien dat hier een geldmaat is. We hebben de centen inleveren kunnen. Alleen muntgeld. Nou, dan we eerst het muntgeld. Wij moesten een muntje erin doen. Dan ben we even zien hoe het maakt. Oh, zie je dat? Raak het scherm aan om te beginnen. Nou, maar we dat eerst maar doen. Hoe die op pas in. Oh ja, dan wil het eerst op mijn pas zetten. Dan kan ik naar Giro 55. Zo doen we. Goede doelen. Even zit er weer tussen. Kijk verder. Nee, dan doe ik met het eerst op haar eigen en dan doen we dan... Steed die Giro. Nee, maar dan staat mij met wel een Giro 55. Dan maakt het niks uit. Ik geef hetzelfde. Tje zaken, maar is het hierboven erin zitten? Deksel eraan. Net helemaal natuurlijk. Deksel eraan. We hebben die hier. Hier erbovenin. Stoel eraan. Goed beet houden. Tegen de meel daar. Ja. Hier is het ook in. Ja. Prima. Ja. Oeh. Erectie. Kom. Kijk, dit het jongens. Wat jij? Ja. Oh. Dit 100 gaat wel. Meer dan 100 jongen. Super. Nee, opletten. Hoeveel geld gaat er? Hoeveel liedje? Dat heb ik dat grudje, maar dat had ik nog ergens. Ja. Die nodig geld maar aanbrengen. Oh, een magisch, hè? Dit is mooi. 150 euro. Oh. Ja. Ja. 100. Het is er haast al in terug, zeker? Oh, ik denk dat we op de 200 komen. Of 200 euro winkel. Oh, joepie. En dan heb ik al drukfield heen. Ja. 200 euro. Wie deed dat? 200. Ja. 224,87. Gaan we op naar de automaat voor de briefjes. Oké, als het goed is kunnen we hier heel stwatten. Even zien. Enter card. Met de passen erin. Biljetten starten, maar is wel op die. Ja. Wacht. Even geduld. Storing. Oh, starting. Ik denk dat het storing. Doorgaan. Ja. Doorgaan. Zo vol hebben we net, denk ik. Doorgaan. Even geduld, alstublieft. Even geduld. Nou, dan moet de briefjes daar 3 zaken. Oké. Neem die helft. Ik neem deze beter. Ik denk dat ze er al je rug op inlezen maast. Hoe dan? Dus ja. Mag ik de pap Wild even potje. horen? Een wild potje. Ik hoop hem wel beet. Ja? Ja? Nou, misschien een keer er zij inlezen. Rug op. En nou? Nou, lijkt alles erin? Ja. Dan kun je op terug in drukken. Doorgaan.
Nou, ik ben benieuwd hoe vol dit is, zaken. Even denken. Drok on town. Druk onttellen. Drok on town. We het aan in Utrecht. Ze met mij in de rekkenmachine bieden. Hier met 12,24 een liedje en hoeveel een briefje zo doen. Als je eentje had er net, pak die maar. Niet herkend. Nou, dan staat men dat er wel zelf bij. Ja. Oké. U pas. 150 zaken. Wauw, goed zo jongen. 150. 5 van 4 euro. Moest ik weten hoeveel op de naam, want die 4 met er nog bij. Ja. Dan hebben we 380 euro zo'n 80. 380 zo'n 80. Nou, druk maar op afronden. Op die. Afronden. Hatseflat. Toppie. Nou, zaken. En wat zei je hem? Doe haast zakgoed in best in de meester? IJsje. Een ijsje. Met mijn zagrutsk op die. Dus toen zakgoeie ding die in haast. Voor de meesten in Oekraïne. 380 euro en zo'n 80 cent. Nou, dat verdient het wel een ijskool, vind ik. Anna. Ja. Lekker niet, vriend. Nou, wat een heel bedrag net. Ik ben heel verbijsterd. Vet mooi bedrag. Dus dat zal ik zo even van mij rekening naar Giro 555 starten. Maar eerst maak ik nog plangas. Want zaken die maat nog te trainen. Dus ik zal zijn sportspul even pakken. En dan breng ik hem naar trainen. En dan daarna eerst een bakje koffie. Ja, ik zal zaken in de sportkleding hijsen. Heel lekker. Lekker balje. Ja. Goed uitje. Ja. Nou, levenskat. Lekker balje. En dan nou eerst een bakje koffie. Ga ik even chillen zelf. Nou, zaak is uit zijn trainingskledingsketen. Die is weer thuis inmiddels. Dat zit ik even in de was smieten. Ik wil nog even bij hier een Dijlonswest van Baby Cadeau IJsma. Nou, dat van al je leuks. Wat hebben we gekocht? Let's zien. Een beker van zaken. En een tronken. Een blank voor Hildau. En nog een lekkere badjas voor Hildau, hè? Ja. Voor zaken. Voor zaken. Die is mooi. Hè? Oh, best wel vies om het toe. Ik zit hier aan een doekje om Iepen? Nee, let me mooi dicht. Zo. Voor zaken. En dan zet ik even riappelskillen, eten opzetten. En dan leeuw ik het wel weg. Hé boef. Hé boef. Hou maar net voor het smieten levenskat. Ik zet het wel even omheen. Tja, blokjes weer voor die. De blokjes weer veel daar. En dan leeuw ik het wel weg. Dus ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Of naar je Chill vlog. Hey, hoi!